Mensen hebben medelijden met anderen in de mate dat ze medelijden met zichzelf zouden hebben. Ongeluk of lelijkheid zijn spiegels die ze niet kunnen verdragen. Vertel een vertrouweling nooit je hart te pijnen. Hij luistert 2 minuten naar je en verdwaast je dan met zijn eigen lijden. De man staat op zijn achterpoten om minder regen te krijgen en om medailles op zijn borst te kunnen hangen. Trouwe echtgenoten zijn allemaal hetzelfde. Ze denken alleen aan hun trouw en nooit aan die van hun echtgenoten. God heeft niet de ene na de andere man en vrouw geschapen. Hij schiep 2 verenigde tweelinglichamen die hij sinds de dag dat hij de tederheid schiep heeft verbroken. Ik ben nog nooit een centimeter van mezelf afgedwaald. Een slimme man is de rechter die je confronteert met alle andere vrouwen en vooral met alle vrouwen die je bent geweest. Hij is de spion van het geheugen, de wachter van de toekomst. Voor zijn ogen voelt elke vrouw zich schuldig. Schuldig aan het leven. We noemen het einde van de wereld de dag waarop de wereld zich laat zien zoals hij is. Explosief, onderdompelbaar, brandbaar. Zoals we oorlog noemen de dag waarop de menselijke ziel zich aan haar natuur geeft.